Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Geert op 't Einde. Schietpartijen, een knokploeg, afpersing en witwaspraktijken. Er is een nieuwe speler actief in de Limburgse onderwereld, de Turkse Sahin-maffia. Dat heeft de federale gerechtelijke politie Limburg aan het licht gebracht na een diepgaand onderzoek dat onlangs resulteerde in een grootschalige anti-maffia-operatie. Hoe gevaarlijk is die zogenaamde Sahin-clan? En wie trekt er aan de touwtjes? Gerechtsjournalist Filip Perges vertelt er ons alles over in deze nieuwe HBVL Crimi. Filip, er was wel een bommetje enkele dagen geleden. De politie is binnengevallen op 26 verschillende locaties, waarvan 21 in Limburg. Wat is er precies aan de hand? Afgelopen dinsdag of vorige week dinsdag zijn er inderdaad al die huiszoekingen geweest. Een grote politieactie, een anti-maffia-operatie bleek dan achteraf te zijn. Federale gerechtelijke politie van Limburg, FGP, de speurders ervan, samen met de steun van de lokale politiediensten, de hondensteun, speciale eenheden ook, omdat het ging om gevaarlijke individuen, werd dan achteraf gezegd. Zijn dus inderdaad binnengevallen op 21 plaatsen in Limburg, ook nog 3 plaatsen in Oost-Vlaanderen, West-Vlaanderen. Het Brusselse op 1 locatie met zwaartepunt lag in Limburg. 18 mensen gearresteerd geweest. 7 van die mensen zijn ook aangehouden. Mannen van 22 tot 40 jaar oud. En het situeert zich binnen het Turkse milieu. We spreken dan over mensen met meestal de Turkse nationaliteit. Behalve die arrestaties ook wapens in beslag genomen. Een pengun, dus als een soort vulpen, wat gebruikt kan worden als wapen. Kalashnikov, ook messen, grote messen. 146.000 euro cash. Er zijn voertuigen in beslag genomen. Een 5-tal voertuigen, of 7 in totaal denk ik, maar 5 echt luxe auto's. Luxe horloges ook. Dus echt wel een grote operatie, ja. Ja, en wie zit er dan achter of wie zijn die mensen die opgepakt zijn? Wel, ze hebben dus mensen opgepakt waarvan die verdacht worden van lid te zijn van een criminele organisatie, meer bepaald een maffiaklan, Turkse maffiaklan. De familie Sahin, zal ik maar zeggen. En die mensen zouden dus gewerkt hebben, gefungeerd voor die maffiaklan vanuit Limburg. We zullen het er straks over hebben, over die clan, specifiek over die familie. Maar vertel eerst eens, hoe is de politie hierop uitgekomen? Voor moeten we teruggaan naar 2025. Dus in de zomer van 2025 doet er zich een incident voor bij een shisha-bar in Huizenzolder. Er is daar ruzie, dat wordt gemeld bij de politie. En de politie start een onderzoek. Nu goed, een vechtpartij of een ruzie, dat gebeurt wel vaker natuurlijk. Op dat moment is dan een geïsoleerd feit. Alleen gebeuren er op korte tijd, dus na die eerste melding in 2025, gebeuren er nog andere zaken. Winter 2026, bij dezelfde shisha-bar, in februari, begin februari, een schietpartij, waarbij meerdere gewonden vallen. Ook 8 arrestaties verricht. 7 dagen later is het nog eens prijs. Wordt er geschoten in Beringen Centrum. Daar wordt in de lucht geschoten, wordt beweerd. Geen gewonden, maar ook toch wel weer ernstige feiten. We hebben nog een steekpartij gehad. We hebben nog een andere vechtpartij gehad, allemaal in dezelfde regio. Ja, dat zijn inderdaad zware feiten. Hè? En de politie heeft dan snel door waarschijnlijk dat die zaken ergens wel aan elkaar gelinkt zijn. Ja, inderdaad. Dus mensen die levensbedreigend gewond raken. En ze gaan dan linken zien vooral van mensen uit hetzelfde milieu. Of mensen, dezelfde namen die terugkeren, die daarbij betrokken zijn. En zo komt eigenlijk aan het licht van er is meer aan de hand. Het is niet geïsoleerd, het gaat niet zomaar om geweld. Dit is georganiseerd geweld. Waarbij we mensen zien die enkel de Turkse nationaliteit hebben, die nog niet zo heel lang hier zijn, maar blijkbaar wel betrokken zijn bij al die gewelddadige feiten. En dan wordt dat verder onderzocht. En het spoor leidt dan naar Turkije. En het spoor van Turkije leidt dan terug naar de EU-regio en dus ook Limburg. Ja, Filip, die Sahin-maffia-clan. Wat kan je daarover vertellen? En vooral, hoe komt die organisatie hier in Limburg terecht? Ja, Sahin-clan, dat klinkt voor ons helemaal niet bekend door. Niemand die er eigenlijk iets van weet hier. Maar in Turkije zelf wel echt wel een heel bekende familie, heel bekende maffiaklan, berucht. Aan het roer, aan het hoofd stonden Vedat en Sedat. 2 mannen, Turks uiteraard. 2 broers dan? Ja, inderdaad. Ja, die 2 broers die gekend waren omdat zij officieel zijn dat zakenmensen, zeer actief in het Turks nachtleven. Meerdere discotheken, dus echt het uitgaansleven, zogezegd waar ze hun geld mee verdienen. Alleen, beide heren
En dat wordt eigenlijk in verband gebracht ook met criminele activiteiten. Die clan werd geleid door Vedat Sahin en zijn broer. Maar met eentje van die twee loopt het fout af. Hè? Wat is er gebeurd? Wel, een van de twee, we moeten dan terug naar kerstavond 2014. Vedat, de jongste van de twee broers, wandelt over straat in Istanbul, samen met zijn chauffeur, lijfwacht ook, wordt gezegd. En die worden, een drive-by shooting vindt er plaats, en die worden afgemaakt, geliquideerd, met een machinegeweer. Daar zijn beelden van op het internet terug te vinden. Voor ons land is zoiets ongezien, dus die worden gewoon echt afgemaakt, koud afgemaakt op straat. Dat wordt dan achteraf gelinkt, heel snel gelinkt aan een maffia-oorlog die er gaande is in Turkije. Nu Met een andere clan dan? Een andere clan, inderdaad, ja. De Saral. En dus blijkbaar zijn er meerdere maffia-groeperingen in Turkije. 2 daarvan zijn zeer bekend, de Sahin en de Saral-clan. En die beide families, zal ik zeggen, leven in onmin met elkaar, heel zacht uitgedrukt. Dat is gewoon een oorlog, een maffia-oorlog tussen beiden. Met liquidaties over en weer, afrekeningen die er geweest zijn. Vedat en Sedat, de 2 broers, hebben trouwens ook al vastgezeten. Hè? Misschien om even te duiden. Die zijn pas vrijgekomen in 2013. Daarvoor zijn die tot levenslang veroordeeld geweest in Turkije voor het organiseren van misdaad, voor witwas, voor cryptogeld, in het gokmilieu. Ja, en toch komen ze in 2013 dan vrij. Hoe zit dat in elkaar dan? Het Hooggerechtshof heeft die beslissing, dat vonnis, zeg maar, dat de rest teruggedraaid. En dan zijn die inderdaad in 2013 allebei vrijgekomen, wat toch wel opzienbarend is, want de feiten die hen ten laste werden gelegd waren heel zwaar, heel ernstig. Het was geweten dat zij actief waren binnen de georganiseerde misdaad. En toch komen ze beide vrij. Nu goed, voor 1 van de 2 heeft dat niet lang geduurd. Nee, dat is wel veelzeggend natuurlijk dat die dan vrijkomen, ondanks alle zaken die tegen hun zijn aangespannen en de feiten die effectief dan, waar ze voor veroordeeld zijn. Hoe valt dat te verklaren? Wel, er wordt beweerd dat zij een voet binnen hadden, binnen het, zeg maar, de bovenwereld. Dus ze komen uit de onderwereld. Maar ik zei al, ze staan ook gekend als zakenmensen, Turks nachtleven. Een lange arm, gekend ook bij de mensen van de wet, zeg maar. Dus de gewone, het legale circuit, de mensen die de orde moeten handhaven. Zij zouden mensen in hun portefeuille hebben gehad, van politie tot mensen uit de politiek, die, zeg maar, leefden of aten uit de hand van de familie Sahin. Het feit dat Vedat, degene die vermoord is geweest, geliquideerd, zijn begrafenis, dat was een halve staatsbegrafenis, zo lezen we in Turkse media, waarbij alle lokale politie, die man is teruggebracht naar zijn geboorteplek. Alle lokale politie, alle politie die een beetje naam hadden in die regio, waren aanwezig op die begrafenis. Veelzeggend, denk ik. Ja, dat is inderdaad veelzeggend, maar hij moet het dus met de dood bekopen. Hij wordt dan geliquideerd door die rivaliserende clan. Dan is er een nieuwe leider nodig en wie wordt dat dan? Zoals het in maffiafamilies gaat natuurlijk, is dat de oudste zoon van Vedat. Dat is Bahadir, die is vandaag 35 jaar. Die krijgt eigenlijk de rol toegewezen van zijn vader alleen. Zijn vader is geliquideerd, vermoord. Er zou ook op zijn hoofd een prijs hebben geplakt, want hij is natuurlijk de nazaat van. En die oorlog is er, die bloedlijn die willen ze natuurlijk stuk maken. En wat doet hij? Die gaat vluchten. We zitten dus na de periode 2014, na de moord op zijn vader. Op dat moment kan die terecht in de EU-regio. Ik zeg bewust de EU-regio, omdat, zo blijkt uit politionele informatie, de Sahin-clan, die hebben mannetjes zitten, mensen, leden van hun maffiagroepering, van hun misdaadsyndicaat, zal ik zeggen, die wonen in Nederland, Duitsland en ook België. Ja, en in België heb je een vrij grote Turkse gemeenschap, zeg maar, in Limburg. Hoe komt hij dan uiteindelijk in onze provincie terecht? Wel, dat wordt natuurlijk onderzocht, dat is deel van het onderzoek van de politie. Maar uit die politionele info zou blijken dat die man dus eerst heeft rondgetrokken. Niet meer in Turkije natuurlijk, want daar was hij opgejaagd wild. Hij zou dan in de EU-regio gezeten hebben en heeft zich uiteindelijk gevestigd in Midden-Limburg. Naast gekende woonplaats zou Houtaal-Helchter zijn. Hij heeft hier onderdak gevonden. Dus bij mensen binnen de Turkse gemeenschap die wellicht lid zijn van de clan, of althans sympathie hebben voor de Sahin-familie, is dan hier komen wonen, heeft zich hier gevestigd en heeft eigenlijk vanuit Limburg
de Sahin-clan, samen met zijn onkel dan, zijn oom, de broer van de vermoorde vader, Die nog steeds in Turkije actief. die nog steeds in Turkije actief zou zijn, zou hij dus vanuit Limburg de clan verder hebben geleid. En hoe ging hij dan te werk? Wat deden ze dan precies? Wat was zijn aanpak hier in onze provincie? Wel, ze hebben nu gezien wat was er aan het gebeuren doordat de zoon, Bahadir, hier in Limburg zat. Kreeg je ook ondersteuning van de clan. Nu in Turkije, ik heb juist al verteld, in Turkije is er een clanoorlog gaande. Er is die maffia-oorlog met liquidaties, met mensen die vermoord worden, maar ook met de Turkse ordehandhaving, dus de Turkse politie, Turkse justitie, die ook jacht maken op die mensen. Mensen wie het heet onder de voeten werd, die zochten natuurlijk een uitweg en werden verwelkomd door Bahadir en co, die al hier zaten in Limburg. Die zijn uit Turkije gevlucht, die leden van die clan. En die kregen er dan letterlijk onderdak. Dus dat wil zeggen, die kregen eten, die kregen kost en hun woon, die kregen een auto tot hun beschikking. Maar in ruil moesten zij wel de maffia-activiteiten die ook in Turkije bestaan, moesten zij hier gewoon voortzetten. Dus er werd een structuur opgebouwd, uitgebouwd in Limburg, waarbij dezelfde praktijken die ze in Turkije uitvoerden, hier werden uitgevoerd door dus die mensen die van Turkije naar hier kwamen. Ja, ik kan me daar iets van voorstellen, van die maffiapraktijken. Dat gaat dan meestal over afpersingen en dergelijke. Hoe ging dat hier in Limburg in zijn werk? Wel, we hebben een hele sterke Limburgse Turkse gemeenschap. We spreken over Huizen-Zolder, Beringen, Genk ook, Houthalen-Helchteren. Met heel veel mensen die gewoon zelfstandig zijn, die bedrijfje hebben, die op een legale manier hun geld verdienen. Ja, die dus uiteraard niks met die maffia te maken hebben. Die niets met die maffia te maken hebben en er ook niets mee te maken willen hebben. Maar die zijn wel meegesleurd geworden, omdat we krijgen die Sahin-clan die zich hier gaat vestigen, die sterker wordt. En wat is daar gebeurd? Die hebben een soort van knokploeg, een kassenbureau opgericht. Dus die mannen tussen de 20 en 30 jaar, allemaal jonge gasten, die het geweld niet schuwen, die bewapend zijn, die krijgen de opdracht om de clan, de Sahin-clan, rijker te maken. Ja. En hoe doen zij dat? Ze zijn er zelfstandig gegaan, naar ondernemers van Turkse origine hier in Limburg. En die werden zogezegd, hun veiligheid werd gegarandeerd. Alleen moesten zij daarvoor betalen. Dat ging om hoge sommen geld. We horen verhalen van zelfstandigen die tot €50.000 moesten betalen. Die dat misschien gedaan hebben uit schrik voor die mensen, voor de maffia. Die dat een tweede keer niet meer wilden betalen. Die in elkaar zijn geklopt. Die zware verwondingen hebben geleden. We horen verhalen van, en we hadden het juist over de shisha-bar in de Zolder. Die daar ook moesten betalen, of waar ze binnenkwamen. Dus die groepering, de Sahin-clan, die binnenkomen in restaurants, in cafés, in horeca's, waar Turkse mensen aan het roeren zijn, die dat runnen. Die daar dan die mensen voor de vloer kregen, die daar dronken, die daar aten, en daar niet voor betaalden, en dat maar moesten accepteren. Ja. Zelfstandigen die pleisterwerken deden, die bij iemand moesten gaan pleisteren, die bij mensen verbouwing moesten uitvoeren, gratis. Want ja, ze mochten blij zijn dat ze dat mochten doen voor de Sahin-clan. En dat zorgde voor heel veel wrijving. Eerst heel veel schrik, maar natuurlijk ook steeds meer Turkse mensen van Limburg, van hier, die zich daartegen verzet hebben. En dat bracht dan weer heel wat geweld met zich mee. Ja, en dat geweld, ja, dat zorgde er natuurlijk voor dat de politie die clan in het vizier kreeg. Wanneer zijn ze dan effectief met hun onderzoek gestart? Kan je daar nog iets meer over vertellen? En wat er straks over die aanslag, of die eerste ruzie die er geweest is bij de shisha-bar in 2025, de zomer, die feiten stapelden zich op. Steeds gewelddadiger, steeds driester. We hebben mensen gehad, iemand gehad, weliswaar, dat waren dan 2 rivalen van elkaar, die elkaar gewoon op straat hebben aangevallen, waarvan de ene van de twee de andere heeft neergestoken. Die verhalen doen ook de ronde binnen de Turkse gemeenschap, waar ze schrik hebben om te praten, maar het werd wel steeds triester. Mensen die slachtoffer zijn, die zich gaan weren, die misschien ook niet meer terugdeinzen uit schrik om ook zelf geweld te gaan gebruiken, om zich te verdedigen. Waardoor dat er heel veel schrik was bij de politiediensten dat er doden, ze hebben letterlijk gezegd, het zou niet lang meer duren of er zouden doden zijn gevallen.
En dat zegt wel veel, denk ik. Dat zegt genoeg, ja. Dus dan moet de politie eigenlijk in actie komen en vandaar dus ook die invallen. De zoon, dus de huidige speelfiguur, of die gezien wordt als een speelfiguur, die Badir, hebben ze die kunnen aantreffen tijdens die invallen? Nee, volgens onze informatie hebben ze die niet gevonden. Dus de laatst gekende plaats waar hij zou verbleven hebben was Houthalen-Helchteren. Ze weten dat hij hier in Limburg was. Waar hij nu zit, misschien dat de politie dat wel weet ongeveer, maar dat ze dat niet willen zeggen. Feit is natuurlijk wel, er is gezegd, de kopstukken die we nog willen hebben, waar we op zoek naar zijn, die hebben we nog niet. Maar er zijn EHB's, dat zijn Europese aanhoudingsbevelen, die zijn uitgeschreven aan landen, andere landen, buurlanden, maar ook bijvoorbeeld Spanje. Zit die persoon, zit de hoofdverdachte, Badir, zit die daar? Zit die nog ergens anders? Dat is voorlopig nog heel erg onduidelijk. Daar wil ze ook niets over zeggen. Ze zijn wel heel erg naar hem op zoek. Waar hij wellicht niet gaat zitten, dat zal Turkije zijn, want daar zijn natuurlijk een van de meest gezochte personen. Voor hem is dat niet de meest veilige plaats om te zitten. Ja, Philippe, de politie heeft ondertussen wel een vrij goed beeld van hoe dat die clan georganiseerd is in Limburg. Ze bewijzen de huiszoekingen. Betekent dat nu eigenlijk dat die organisatie hier in onze provincie ook volledig ontmanteld is? Laten we zeggen dat ze een slag hebben toegebracht, maar helemaal ontmanteld zal heel moeilijk zijn. Die organisatie bestaat internationaal. Dus ze kunnen ze hier wel een slag toebrengen. Of misschien deels onthoofden. Maar er zullen altijd nieuwe mensen naar hier kunnen komen. Er is nog altijd sympathie misschien vanuit sommige mensen die nu niet zijn opgepakt. Die wel hulp kunnen verlenen wanneer daar de tijd voor is. Voor mensen die misschien in Turkije zitten, die ook nog willen vluchten. Ja, en natuurlijk, Badir zelf is nog voortvluchtig. Dus ja, zolang ze hem niet hebben, wordt het natuurlijk moeilijk, hè? Ja, want hij kan blijven werken natuurlijk, zolang hij niet in de gevangenis zit. Hij heeft natuurlijk ook nog altijd zijn oom, die mee aan het roer staat. Wat na Badir, stel dat ze hem vatten, wie gaat er dan recht staan? Ik kan me voorstellen dat er van die clan nog iemand anders is, die helemaal staat te popelen om het over te nemen. Er zijn ook, we moeten ons niet blind staren alleen op de Sahin-clan. Nee. Hier in Limburg, het is geweten vanuit de politie. Zij zien ook dat er nog rivalen of andere clans zijn, misschien niet zo machtig, maar die wel dezelfde principes hanteren, dezelfde manier van werken hebben, die misschien nu minder machtig zijn, maar dat wel nog kunnen worden. En die zijn hier ook nog aanwezig. Dus het risico bestaat natuurlijk, dat is net zoals de Italiaanse maffia hier in Limburg, niet zo snel zullen vertrekken. Wat is de inschatting dan van het Limburgse gerecht en van de politiediensten? Hoe zien zij die organisatie hier nu verder evolueren? Erg gelukkig zijn ze daar natuurlijk niet mee. De procureur van Limburg, dat is Frank Blij, heeft letterlijk gezegd: we wisten van de Italiaanse maffia, die zitten hier al enkele decennia. We weten hoe we die moeten aanpakken, we kennen die mensen. Maar nu staat er dus gewoon een nieuwe speler op. We zien nu gewoon dezelfde praktijken, ook die maffiastructuur die gekend is vanuit Italië, die gewoon wordt overgenomen door mensen met een andere nationaliteit, in dit geval dan Turken, maar die net hetzelfde te werk gaan, die zich ook hier vestigen. En dat vergt natuurlijk een nieuwe aanpak binnen een gemeenschap waar ze schrik hebben om te praten, die ook erg groot is. Dus wie weet vinden ze nog wel bij mensen onderdak. Is het moeilijker om die op te sporen. En ze zeggen nu ook, we gaan wat we doen met de Italiaanse maffia al decennia, moeten we nu ook gaan doen met de Turkse maffia-clans die hier actief zijn. We hebben nu eentje opgerold. Maar niets sluit uit dat we nog gelijkaardige acties gaan moeten doen. En we gaan er ook gewoon middelen voor nodig hebben. Nu, dat is altijd het probleem. Meer middelen, meer geld, meer volk. Om dit allemaal te kunnen doen, want Limburg is maar klein. We hebben al niet veel. Maar als we zien welke misdaad zich hier situeert, welke organisaties hier schuilgaan, dan hebben we gewoon nood aan een hele harde, strikte aanpak. En daar gaan we echt wel op moeten werken. Ja, het is duidelijk dat het inderdaad een zeer ernstig probleem is, hè? Laatste vraag misschien nog. Daarstraks zei je dat het merendeel van de verdachten die aangehouden zijn, dat die dus enkel de Turkse nationaliteit hebben. Betekent dat als het ooit zover komt, zullen zij dan hier in ons land berecht worden of zal er een uitlevering volgen naar Turkije? Ja, dat is natuurlijk ook zoiets, dat die zo zware feiten plegen, dat die niet terugdeinzen voor dat geweld. Die Turkse mensen die nu hier zijn, die Turkse verdachten,
die vinden het helemaal niet erg om gearresteerd te worden, om te moeten zitten hier in de gevangenis. Wat zij wel erg zouden vinden, waar zij schrik voor hebben, hun grootste nachtmerrie, is dat zij bijvoorbeeld worden teruggestuurd naar Turkije. Want daar, het werd hen heet onder de voeten. Ze werden gezocht, opgespoord door rivalen die minder lief zijn dan justitie en politie hier. Hier wordt niemand gedood door politie of justitie, maar ze weten wel, als ik in Turkije terechtkom, als ik daar niet in de gevangenis beland omdat ze mij daar zoeken, dan is het wel onze tegenstander, onze grootste tegenstander, die andere clan, de rivalen, die mij een kopje kleiner willen maken. Dus Turkije willen ze absoluut vermijden dat ze terug naar daar moeten. Zij pakken dat ook slim aan, zo wijst zich uit. Want Turkije, je hebt daar een politiek klimaat met tegenstanders. Ja. We zitten met Erdogan, die heel veel aanhangers heeft, maar ook wel tegenstanders. We hebben nog altijd de PKK, dat is de Koerdische beweging. Oké, de leider daarvan heeft gezegd, leg je wapens neer, maar er zijn nog altijd x aantal mensen die dat niet doen. We hebben de Gülen-beweging, die ook niet pro-Erdogan zijn, wat dan ook weer voor wrijving zorgt, wat voor discussies zorgt, wat zelfs ook voor geweld zorgt in Turkije. Wat doen die mensen die naar hier komen? Zij pakken dat heel slim aan. Zij gaan op foto bijvoorbeeld met iemand van de PKK, met iemand van de Gülen-beweging. Die zijn daar niet voor, nee. Dat zijn geen aanhangers van die bewegingen. Maar zij doen dat wel als bewijsmateriaal, zodat ze toch iets achter de hand hebben. Ook als zij hier komen, het eerste wat zij zeggen als ze niet opgepakt worden, is van, ja, maar ik ben pro-Gülen of ik ben pro-PKK. Stuur me naar Turkije en ik beland daar voor de rest van mijn leven in de gevangenis. Juist, op die manier wil ze eigenlijk een soort van vluchtelingenstatuut of zo proberen af te dwingen. Ja, ze krijgen dat ook. Ja. Ze krijgen ook beschermd vluchtelingenstatuut, want ze zeggen, ja, ik ben tegen het regime in Turkije. Met gevolg dat ik daar, politiek, kan ik daar gewoon niet terecht, want dan word ik een politiek gevangene. En ons land hier, de regelgeving is zo, dat zij dat niet doen. Dus Turkse mensen hier, die daar sancties riskeren wegens hun politieke overtuiging, worden niet uitgeleverd aan Turkije. Ja. En dat is net de stok achter de deur die ze hebben. Oké, dankjewel, Filip. We wisten al dat de Italiaanse maffia actief was in Limburg, maar daar komt nu dus ook de Turkse Şahin-clan bij. De politie heeft hun duidelijk in het vizier, maar het valt af te wachten hoe dit verder zal evolueren. Wij volgen alles natuurlijk op in onze HBVL Nieuws-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.